Ik heb hiervoor zelf ook als verpleegkundige gewerkt, waardoor je makkelijker weet wat de behoeften van de zorgprofessionals zijn. Brandweerzorg is eigenlijk voor iedereen die in de zorg wil werken. We zitten in de VVT, in de gehandicaptenzorg, de GGZ, de jeugdzorg, sociaal werk, maar ook in de kinderopvang. Bij Randstadzorg vinden wij belangrijk dat onze professionals kunnen werken waar, wanneer en hoe zij willen. Iedereen heeft zijn eigen voorkeuren. Zo zijn er mensen die bijvoorbeeld alleen avonddiensten willen werken of mensen die juist in de weekenden voor ons willen werken. Zo kunnen de zorgprofessionals kiezen of ze willen werken met vaste uren, of ze flexibel willen worden ingezet of op zoek zijn naar een ZZP-opdracht. Wat mij heel trots maakt is dat wij echt naar de zorgprofessional kijken wat de behoeften van iemand zijn en daarbij het juiste werk zoeken. We zijn digitaal bereikbaar door middel van bijvoorbeeld een WhatsAppje. Daarnaast is het heel belangrijk dat ze kunnen aangeven als ze iets missen in het werk, zodat we bijvoorbeeld samen kunnen kijken naar een opleiding, een cursus of andere mogelijkheden die Randstad te bieden heeft. Er zijn heel veel mogelijkheden om de zorg in te stappen, zelfs als je nog geen zorgdiploma hebt. Zo biedt Randstadzorg vakopleidingen bijvoorbeeld een BBL-traject of een verkort traject, zodat ook jij in de zorgsector kunt stappen.